En conexión con el quiebro que tuvo lugar el martes 9 de octubre de 2018 en Divi Casino, el Cuerpo Policial Holanda Caribense te pide cooperación para lo siguiente. Ribe imaginan por mira el sospechoso que comete el quiebro. Policía pide si tiene un gente que te reconoce a persona aquí, o si tiene información tocante el quiebro aquí, para tomar contacto con nos via número 911 o 717-8000 o via a linha de TEP anônimo 717-7251. In verband met de inbraak die op dinsdag 9 oktober 2018 plaatsgevonden heeft bij Divi Casino, vraagt het KPCN uw samenwerking in het volgende. Op de volgende beelden ziet u de verdachte van de inbraak. De politie vraagt in ieder die deze persoon herkent of informatie heeft over deze inbraak om contact op te nemen met de politie via telefoonnummers 911 717 8000 of via onze anonieme tiplijn 717-7251.